Welkom op deze aflevering van de Volevangeliegemeente Morgenster uit Urk. We hebben vanavond de derde avond in een reeks van vier met het thema eindtijd. En we hebben al twee avonden gehad. De eerste avond hebben we het gehad over opstanding der doden. De vorige keer hebben we het gehad over eeuwig oordeel, fundamentele beginselen van het christelijke geloof. En vanavond zullen we het onderwerp opname van de gemeente en de wederkomst van Jezus Christus behandelen. De wederkomst, dat is een onomstreden leerstuk, verwachting van de gemeente van Jezus Christus. Dat hij eens zal terugkomen, zoals hij ook is opgevaren, om daadwerkelijk op aarde te regeren. En deze verwachting, dat geeft ons hoop. Deze verwachting geeft ons blijdschap. Wij dienen een koning en die koning die komt terug. We lezen dat in alle gelijkenissen van de Heer Jezus ook terug. Dus de wederkomst van de Heer Jezus. De volgende keer die zal gaan over Gods tijdperken en de actualiteiten waarin we nu leven. Er zijn heel veel dingen aan de gang, politiek, economisch, gezondheid, virussen. Maar kunnen we die nou op een of andere manier plaatsen in de Bijbelse eindtijd? Of moeten we daar ver bij vandaan blijven? Nou, daar hopen we dan ook volgende keer dieper op in te gaan. In ieder geval hartelijk welkom. En we hopen dat u ook vragen weer indient. We hebben ook weer een aantal vragen binnengekregen. En ik zou zeggen, het thema opname van de gemeente en wederkomst is geen makkelijk thema. Vooral opname van de gemeente, daar wordt heel verschillend over gedacht. We hebben natuurlijk de mainstream gedachte van het christendom. Nou, dat is opname van de gemeente vlak bij of tijdens de wederkomst. Maar er wordt ook heel anders door sommigen weer over gedacht. Waar baseren wij ons nu eigenlijk op? Dat is misschien wel even goed om aan te geven. Wij baseren ons natuurlijk allereerst op de Bijbel. De Bijbel die geeft aanwijzingen, dat is de bron. De teksten, de opmerkingen, de profetieën die gegeven worden in Openbaringen, in Daniël. Ze spreken allemaal over het einde der tijden, dat er een einde zal komen en dat er uiteindelijk een nieuwe tijd zal aanbreken. Dus de Bijbel is onze belangrijkste bron. Maar we maken bijvoorbeeld ook gebruik van het boek Geloof om op te bouwen van wijlenbroeder Embrechts, een Pinksterbroeder, Nederlandse broeder, die alle basisbeginselen van het christelijke geloof, van bekering tot aan de wederkomst, het doel van de gemeente, toekomst van de gemeente, in dit boek met teksten onderbouwd heeft neergelegd, zonder al te veel eigen mening, maar gewoon een korte uitleg van de teksten en waarom we geloven wat we geloven. Eigenlijk een bijzonder belangrijk boek wat nodig is voor iedere Pinkster gelovige. Nou, dan komen er ook heel veel boeken op de markt natuurlijk die van allerlei snit zijn. Ik heb hier het boek van Jonathan Belton, een boek over de opname of aanname. Ook best een mooi boek, maar waar eigenlijk ook wordt gewezen op het feit dat de verwoesting van Jeruzalem en de tempel in het jaar 70 voor de christen, joden van de tijd daarvoor, zeg maar tussen 30 na Christus en 70 na Christus, een heel belangrijk eikpunt was van het einde van hun tijd als Joodse natie. En een belangrijk boek om ook mee te nemen in je overwegingen. Dan is er pas geleden een boek uitgebracht door Peter Schelen over Openbaringen. Ik heb het nog niet gelezen. Ik heb het wat doorgebladerd, zeg maar. En daar zitten natuurlijke elementen in waar je gebruik van kan maken. Er zitten ook bijzondere gedachten in, zullen we maar zeggen, waar we niet direct achter staan. Dus het is niet zo
verhaal. Het feit dat ik dit boek laat zien, dat wij alles onderschrijven wat in het boek staat. Dus we moeten wel onderscheiden kunnen wat we precies geloven. En soms ook zaken openlaten. Het boek van Sidney Wilson. Belangrijke bijbelleraar van de evangelische Pinksterbeweging van de vorige eeuw, zal ik maar zeggen. Heeft een boek geschreven, De Komende Wereldcrisis. En geeft heel duidelijk, legt hij uit wat de tijdperken van God zijn. Wat het evangelie inhoudt en waar het naartoe gaat uiteindelijk. En een belangrijk standaardwerk voor als je wat je meer wil verdiepen in het christelijke geloof. Nou, dan tenslotte willen we wijzen op de brochure van de gemeente. Die getiteld is Het Einde van Deze Tijd. En in die brochure willen wij zeg maar in grote lijnen aangeven waar wij als gemeente voor staan. En ook dat is niet in beton gegoten. Maar het is wel, als u als broeder of zuster van de gemeente u afvraagt, waar staan we nou als gemeente voor? Maar ook bijvoorbeeld, hoe moeten wij ons als gemeente gedragen in de eindtijd? Wat is belangrijk voor ons als gemeente? Wat moet ons standpunt zijn? Dan is dat ook een belangrijke brochure om te lezen. Want we lopen niet achter allerlei wind van leer aan. En we willen ook gewoon goed onderbouwd onze visie geven op een aantal zaken rondom de eindtijd. Nou, wij als broederraad hopen dat u meedenkt en meeluistert. Uiteindelijk ook in uw hart zult laten wortelen wat God belooft aan ons als gemeente. En waar God aan toekomstverwachting aan ons als gemeente geeft. En dat wij een koning hebben die leeft en die terug zal komen. En die deze aarde verder zal in gerechtigheid zal richten en zal leiden. En dat hij uiteindelijk de koning is waar wij op vertrouwen. En de koning die uiteindelijk ook zal overwinnen. Hij heeft overwonnen. Hij heeft de dood overwonnen. En dat is iets wat we altijd voor ogen mogen houden. Dat hoe ons lijden ook is in deze tijd, of het nou gezondheid is, of gedachten van depressie, of geestelijke moeite, of wat dan ook wat we tegenkomen, vervolging of verdrukking. We mogen weten dat wij gered zijn, gekocht zijn en dat wij nieuw leven hebben ontvangen in Jezus Christus. En dat hij eens alles nieuw zal maken. En dat is ook onze hoop. Zullen we samen bidden om deze avond aan de Heer op te dragen. Vader in de hemel, we danken u wel dat u bij ons bent. En we danken u dat u uw woord hebt gegeven. En ik wil een zegen uitspreken over alle luisteraars, alle kijkers die deze studie volgen. Heer, wilt u bevestigen door uw geest. Heer, en wilt u ons ook helpen om te begrijpen wat u zegt in uw woord. En allereerst wilt u ons opbouwen in ons geloof. Dat wij meer hoop, meer vreugde, meer vertrouwen, meer geloof mogen putten uit deze studies. Zonder dat we allerlei wilde verhalen hoeven achterna te lopen. Heer, want we danken u dat u een geest van bezonnenheid heeft gegeven. Zo zegenen we deze avond, zo zegenen we elkaar in de naam van Jezus. Amen. Goed, ik hoop dat u veel zult leren van deze studies. En laten we beginnen. We beginnen met de Bijbelstudie. De wederkomst van onze Heer Jezus Christus en de opname van de gemeente. De wederkomst van de Heer Jezus, dat is een mijlpaal in het heilsplan van God met deze wereld.
En het is goed om de wederkomst van de Heer Jezus te zien in dat totale perspectief. Want als we teruggaan naar het boek Genesis, Genesis 3 vers 15, dan lezen we al dat na de zondeval God het volgende tegen de slang, tegen de duivel zegt. En ik zal vijandschap teweeg brengen tussen u en de vrouw en tussen uw nageslacht en haar nageslacht. Dat zal u de kop vermorzelen en u zult het de hiel vermorzelen. Dus hier zien we al dat God die zet vijandschap tussen het zaad van de vrouw, Eva. En daar kunnen we in lezen de Messias, de Heer Jezus. En het nageslacht van de duivel. En het woord vijandschap dat geeft aan dat vanaf dat moment het goede in oorlog is met het kwade, in voortdurende oorlog. En we merken dat tot op de dag van vandaag, dat we ons geestelijk gezien in een oorlogssituatie bevinden. En die oorlogssituatie in de geestelijke wereld, die leidt ook tot effecten in de natuurlijke wereld. Dus hier staat vijandschap tussen het zaad van de duivel en het zaad van de vrouw. Tussen de Messias, de Heer Jezus, en de duivel en zijn nageslacht. En in die setting is het de bedoeling dat de Heer Jezus uiteindelijk alles, alle macht en alle kracht onder zijn voeten, onder zijn gezag brengt. Want dan kunnen we terug naar 1 Korinthe 15, waarin staat dat de Heer Jezus alles onder zijn gezag zal brengen. Dus dat die oorlog, die moet gestreden worden. En dat is niet even met een knip van de vingers. Want God wil de mensheid redden, te midden van die oorlog. En dat die oorlog uiteindelijk gewonnen zal worden door God. Want God is almachtig. En dat hij uiteindelijk ook zijn heilsplan zal volvoeren. Daar staat in 1 Korinthe 15, vers 24... Dan lezen we, daarna komt het einde wanneer hij het koningschap aan God en de Vader heeft overgegeven, wanneer hij alle heerschappij en alle macht en kracht heeft teniet gedaan. Want hij moet koning zijn totdat hij alle vijanden onder zijn voeten heeft gelegd. Dus hier zien we heel duidelijk dat Jezus koning moet zijn totdat alle macht, alle vijanden onder zijn voeten zijn gelegd. En de laatste vijand die teniet wordt gedaan, dat is de dood. Immers alle dingen heeft hij aan zijn voeten onderworpen. Dus die vijandschap, dat zien we voortdurend terug in de Bijbel als een strijd die gaande is. Een strijd in de hemel, een strijd op de aarde. Nou, en alle profeten in het Oude Testament, als we gaan naar Jesaja, Jesaja 50, Jesaja 52 en 53, die profeteren van de komst van de Heer Jezus. De komst van de Messias. En de Messias, die zou eerst komen als een knecht en hij zou ook komen als een koning. De dienende knecht, dat is vooral Jesaja die daarover profeteert. Daar wordt door Jesaja gesproken over de leerling, de discipel, de knecht van God. En in Micha wordt gesproken in profetie over de heerser die zal komen. En die heerser zal over Israël, maar ook over de wereld heersen. Ook wel wordt de Messias de gezalfde genoemd, de gezalfde des Heren. En zelfs al bij Jacob, als hij zijn zonen zegent, dan spreekt hij de zegen uit over Juda. En dan profeteert Jacob dat de scepter zal niet wijken van de stam van Juda, totdat Silo komt. En Silo, dat is ook de Messias, wordt daarmee bedoeld. Dat lezen we in Genesis 49, vers 10. Dat geheimenis dat de Heer Jezus, de Messias, eerst als leidende knecht moest komen en daarna pas als koning zou komen,
dat hadden de Joden niet begrepen. En daarom hebben ze hem ook niet herkend als koning. En de Heer Jezus geeft in zijn gelijkenissen steeds weer opnieuw aan dat, dat er een koning was, een heer, die alles toevertrouwde aan zijn dienaren. En daar zouden we de Joden Israël voor kunnen zien. En hij komt terug en dan komt hij als koning terug. We kunnen dat lezen. Bijvoorbeeld in Lucas 24, dat de Heer Jezus aan de Emmausgangers uitlegt dat hij eerst moest lijden. En dan ook de Emmausgangers, die begrepen het eigenlijk niet. En dat waren feitelijk volgelingen van de Heer Jezus. Dus Lucas 24. Nou, even zoeken. Daar lezen we het al, dat de Heer Jezus die zegt als hij meeloopt met de Emmausgangers, vers 25, en hij zei tegen hen: O onverstandigen en tragen van hart, dat u niet gelooft al wat de profeten gesproken hebben. Moest de Christus dit niet lijden en zo in zijn heerlijkheid ingaan? En hij begon bij Mozes en al de profeten en legde hun uit wat in al de schriften over hem geschreven was. Nou, we hebben dat ook even heel in het kort gedaan. Vanaf Genesis, Jacob, Jesaja, Micha, maar er zijn nog veel meer, hè, de psalmen. En die getuigen allemaal van de komende Messias. Maar die zal komen als knecht, als dienaar en als koning. Maar ook de profeten die konden niet bedenken dat tussen het komen als knecht en het komen als koning nog zoveel tijd zou zitten. Want we weten, de Heer Jezus is gekomen als knecht, dat is historie. En hij heeft voor ons het heil bewerkt, het werk volbracht. Hij heeft in wezen de hoofdoverwinning behaald en de Satan de kop vermorzeld. En dan zien we dat de Joden Israël het niet heeft aangenomen en dat het evangelie de hele wereld overgegaan is, maar dat hij nog steeds niet is teruggekomen. We zien dat we nu, heden ten dagen, bij de koning terugverwachten. Daarom zeggen we ook vaak: de koning komt. We verwachten onze Heer en Heiland als koning om te heersen en te regeren over deze wereld. Om zijn koninkrijk ook op aarde te vestigen. Want zo lezen we bijvoorbeeld ook in Lucas 10 en Openbaringen 12. Dat de Heer Jezus in Lucas 10 zegt: ik zag de duivel, de Satan uit de hemel vallen. En in Openbaringen 12 wordt ook een beeld geschetst van de draak en zijn engelen die uit de hemel geworpen worden en dat zijn plaats niet meer in de hemel gevonden werd. En daarom zien we ook een voortgaande progressie in die oorlog die de Heer Jezus voert om uiteindelijk de hemel en de aarde volledig vrij te maken van de invloed van onze tegenstander. En we zien dat dat eerst de hemel zal zijn. Ja, dus de Heer Jezus heeft de hemel schoongeveegd en de duivel wordt neergeworpen op de aarde, zegt Openbaringen 12. En dan staat er ook: wee degenen die op de aarde wonen, want de duivel is in grote woede ontstoken, omdat hij weet dat hij maar weinig tijd heeft. Nou, dus we weten niet precies wanneer de hemel helemaal schoon is geveegd, zal worden geveegd. Uiteindelijk weten we dat de duivel nog steeds de broeders aanklaagt, de broeders en de zusters, dus dat hij ergens nog een positie heeft in de hemel. Waar weten we niet precies, maar dat hij uiteindelijk neergeworpen zal zijn op de aarde. Nou, dan een niet onbelangrijke vraag is: hoe komt de Heer Jezus dan terug?
Want de Heer Jezus die kan op allerlei manieren terugkomen. En er zijn ook allerlei gedachten over. En wat we aan gedachten hebben is dat hij kan terugkomen in hoogstijgend persoon. Hij kan terugkomen in de geest, door de Heilige Geest. En hij kan terugkomen in de gelovigen, door de geest. Maar het meest duidelijke schriftgedeelte wat hierover spreekt, vind ik zelf, dat is wel Handelingen 1. Nou, in Handelingen 1, daar lezen we het verhaal van de hemelvaart. En we kennen allemaal het verhaal van de hemelvaart. We hebben het ook pas geleden nog gevierd. En de Heer Jezus die gaat samen met zijn discipelen, gaat hij buiten Jeruzalem, staan ze op de Olijfberg. En daar staat in vers 9 dat de Heer Jezus die zegt nog het een en ander tegen de discipelen, zijn laatste woorden. Ze het evangelie zullen brengen tot aan het uiterste van de aarde. En nadat hij dit gezegd had, werd hij opgenomen terwijl zij het zagen en een wolk onttrok hem aan hun ogen. En toen zij, terwijl hij van hen wegging, hun ogen naar de hemel gericht hielden, zie, twee mannen stonden bij hen in witte kleding. Die ook zeiden, Galileese mannen, waarom staat u omhoog te kijken naar de hemel? Deze Jezus, die van u opgenomen is naar de hemel, zal op dezelfde wijze terugkomen als u hem naar de hemel hebt zien gaan. Nou, dit stuk is eigenlijk niet voor tweeërlei uitleg vatbaar. De discipelen die zien de Heer Jezus opvaren en een wolk die ook symbool staat voor de heerlijkheid van God, maar een wolk die onttrekt hem van het oog van de discipelen. En dan zeggen de engelen die bij hen staan, die zeggen, hij zal op dezelfde wijze, op dezelfde manier terugkomen als u hem naar de hemel hebt zien gaan. Dus als we de film van de hemelvaart voor ons zien, de Heer Jezus die spreekt met de discipelen, hij wordt opgenomen en ze kijken hem na en een wolk onttrekt hem aan hun ogen, dan zal op dezelfde wijze de film teruggedraaid kunnen worden. De Heer Jezus verschijnt in de wolken, je ziet hem niet, maar de wolken wijken en aller oog zal hem zien. En zegt de Bijbel dat ook niet letterlijk, dat als Jezus terugkomt, dat aller oog hem zal zien. En dat hij uiteindelijk uit de hemel neerdaalt naar de aarde, zoals hij van de aarde opsteeg naar de hemel. En dan komen we eigenlijk meteen ook bij de opname van de gemeente. Want de opname van de gemeente, dat is eigenlijk net zo'n gebeuren als de hemelvaart van de Heer Jezus. Ik zeg altijd, als je kan geloven in de hemelvaart en iedere christen viert dat feest, dan kun je ook geloven in de opname van de gemeente. Dezelfde woorden worden gebruikt, op zich niet in de grondtekst, maar het wordt wel allebei vertaald met opname. De Heer Jezus werd opgenomen en de gemeente zal worden opgenomen in de hemel. En de belangrijkste gedeelten over de opname van de gemeente, die staan in 1 Thessalonicenzen. En dan vanaf vers 14. Want als wij geloven dat Jezus gestorven en opgestaan is, zal ook God op dezelfde wijze hen die in Jezus ontslapen zijn, terugbrengen met hem. Hier zien we weer de woorden op dezelfde wijze. Zoals de Heer Jezus gestorven, opgestaan is, maar ook zoals hij opgevaren is, zullen wij teruggebracht worden naar hem. Dat staat er eigenlijk.
Dus we moeten goed beseffen dat de Bijbel ons voorbeelden in de Heer Jezus heeft nagelaten, waaraan wij kunnen weten dat en hoe wij opgenomen zullen worden en verenigd worden met de Heer Jezus. Dus eigenlijk is daar weinig discussie over mogelijk. Want de Heer Jezus is ons voorgegaan. Hij was de wegbereider. En omdat hij de wegbereider is en de eersteling, zoals de Bijbel ook zegt, zijn wij degene die zijn eigendom zijn, die zijn zijn volgelingen, die volgen hem. En die zullen dus op dezelfde manier, op dezelfde wijze, zegt Paulus, zullen we teruggebracht worden met hem. En dan lezen we verder. Want dit zeggen wij u met een woord van de Heere, dat wij die levend zullen overblijven tot de komst van de Heere, de ontslapenen beslist niet zullen voorgaan. Want de Heere zelf zal met een geroep, met de stem van een aartsengel en met een bezuin van God neerdalen uit de hemel. Daar hebben we het. Daar zien we de tegenovergestelde film die terugdraait van de hemelvaart. De Heer Jezus zal zelf neerdalen uit de hemel. En de doden die in Christus zijn zullen eerst opstaan. Daarna zullen wij, de levenden die overgebleven zijn, samen met hem, met hen opgenomen worden. Daar hebben we het. Opgenomen worden in de wolken. Dan hebben we de wolken. Naar een ontmoeting met de Heere in de lucht. En zo zullen we altijd bij de Heere zijn. Nou, kan het eigenlijk nog treffender, de overeenkomsten tussen de hemelvaart en de opname van de gemeente. En ook in analogie met 1 Korinthe 15, waarin staat dat over de opstanding, wat we ook in de vorige afleveringen hebben gezien, dat het in iedereen zijn eigen rangorde is. Christus als eersteling, als eerste, hebben we gezien, gestorven en opgestaan, maar ook ten hemel gevaren. En de gemeente, zijn kinderen, zijn volgelingen, bij zijn komst, zoals er in 1 Korinthe 15 staat. En die zullen opvaren, omhoog, in de wolken, in de heerlijkheid van God, en verenigd worden met Christus. En zoals dat heel concreet gebeurde met de hemelvaart, kan dat ook met de opname van de gemeente. En daarom staat er, en zo zullen we altijd bij de Heere zijn, zo dan, troost elkaar met deze woorden. En hierna wil ik even wat dieper ingaan op de combinatie van de gebeurtenis van de wederkomst van de Heer Jezus met de opname van de gemeente. Laten we daar eens wat dieper op ingaan. De combinatie van de wederkomst van Jezus Christus met de opname van de gemeente. Broeders en zusters, ik denk dat hier heel veel verschillende nuanceverschillen zijn wat betreft meningen. Op zich niet dramatisch, maar we kunnen eigenlijk stellen, er zijn christenen die geloven dat de opname, die zal eerst geschieden, daar zit een bepaalde periode tussen, en dan als die periode voorbij is, zal de Heer Jezus met zijn gemeente komen en neerdalen op aarde. En die periode die daartussen zit, daar zit vaak het verschil van mening. De een die zegt dat is 7 jaar, zit ertussen. De ander zegt dat is 3,5 jaar. En weer een ander die zegt een heel kort moment, bijvoorbeeld van een paar dagen, 3,5 dag. En weer een ander zegt nee, dat is precies, de Heer Jezus komt terug. Wij gaan hem tegemoet en we gaan meteen ook weer mee. We gaan ook meteen mee naar de aarde. En ondertussen zullen we wel veranderen in één ogenblik. Nou, laten we even lezen Zacharias 14, vers 4 en 5.
Zacharias 14, vers 4 en 5. Nou, daar lezen we. Op die dag zullen zijn voeten staan op de Olijfberg, die voor Jeruzalem ligt, ten oosten ervan. Dan zal de Olijfberg in tweeën gespleten worden, naar het oosten en naar het westen. Er zal een zeer groot dal ontstaan als de ene helft van de berg naar het noorden zal wijken en de andere helft ervan naar het zuiden. Dan zult u vluchten door het dal van mijn bergen, want het dal tussen de bergen zal reiken tot Azai. Ja, u zult vluchten zoals u gevlucht bent voor de aardbeving in de dagen van Uzai, de koning van Juda. Dan zal de Heere, mijn God, komen, al de heiligen met u. En je zou ook in een andere vertaling staan, en de Heere, mijn God, zal komen en alle heiligen met hem. Dus wat we dus zien is dat de heiligen, de gemeente, de gelovigen met de Heer Jezus zullen komen. En daarvoor is nodig dat dus eerst al die gelovigen verheerlijkt worden. En dat gebeurt dus via, door middel van de opname. Nou, als we kijken naar de opname en de wederkomst, dan worden daar in het Grieks door Paulus twee verschillende woorden gebruikt. Zoals de opname, die wordt genoemd een wegrukking. En we zien dat dat woord, dat hebben we ook net gelezen in 1 Korinthe 15. Dat is een of in Thessalonicenzen, dat is een opname. En we lezen in 1 Korinthe 15, vers 51, zien we, zie, ik deel u een geheimenis mede. Allen zullen wij niet ontslapen, maar allen zullen wij veranderd worden in één ondeelbaar ogenblik bij de laatste bezuin. Dus daar zegt Paulus eigenlijk precies hetzelfde als in Thessalonicenzen. Dan is het vanuit de grondtekst helder dat het een plotselinge, snelle actie is. Dat het een wegrukking betekent. Ook niet iets wat in de volle openbaarheid hoeft te gebeuren, maar een snelle wegrukking van de gemeente. Zo plotseling, zoals de gemeente in principe ontstaan is bij Pinksteren, op de Pinksterdag, zo plotseling verdwijnt de gemeente op aarde. Dat is best wel heel bijzonder. Er is dus eigenlijk het verlossingswerk van de Heer Jezus is afgerond. De gemeente ontstaat, heel plotseling. En die bestaat al, laten we maar zeggen, een 2000 jaar. En net zo plotseling als die ontstaan is, zo plotseling wordt die gemeente weggerukt. We kunnen dus spreken van een verdwijning. Maar zoals de opname een verdwijning is, zo spreken we van de wederkomst van de Heer Jezus over een verschijning. En een verdwijning is compleet wat anders dan een verschijning. Dus wat zien we? Opname en wederkomst, dat zijn twee totaal verschillende gebeurtenissen, maar die wel samen in de tijd, in de geschiedenis, bij elkaar horen. Dus het is, je zou ook één gebeurtenis kunnen zeggen met twee deelgebeurtenissen, met twee onderdelen. Nou, het Griekse woord dat Paulus gebruikt voor de wederkomst, dat is parousia. En het Griekse woord wat Paulus gebruikt voor de opname, dat is harpazo of harpazo. En parousia, dat betekent een glorieuze, triomferende verschijning, in vol ornaat, met alle bezuigersal en toeters en bellen en festiviteiten. En een harpazo, dat betekent, een wegrukking, zoals ik al eerder zei. En nu ontstaat eigenlijk het volgende beeld, het is een soort gelijkenis, maar, of een stuk geschiedenis. Een koning die placht
steden te bezoeken. Een koning die bezoekt landen, doet statiebezoeken. En zo is ook onze koning, Alexander, Willem-Alexander, die bezoekt steden, landen. We weten allemaal op Koningsdag dat hij steden in Nederland bezoekt. Maar dat was ook de gewoonte in de tijd van Paulus. En wat de gewoonte was, is dat als een koning een stad ging bezoeken, dan werd zijn komst natuurlijk aangekondigd al van ver voordat hij in de stad was. En de koning die had natuurlijk zijn gevolg, zijn lijfwachten, zijn dienaren, misschien zijn geschenken of noem maar op, zijn wagens, paarden. En zo kwam die koning richting de stad, want hij ging de stad bezoeken. En dan was uit beleefdheid en eerbied de gewoonte dat er een afvaardiging vanuit de stad werd samengesteld. Een afvaardiging van hooggeplaatsten, uitverkorenen zou je kunnen zeggen. Hooggeplaatsten die uitverkoren waren om de koning te verwelkomen en tegemoet te gaan. En die afvaardiging die werd met geschenken beladen, uitgezonden uit de stad, de koning tegemoet. En als dan een aantal kilometers buiten die stad die ontmoeting plaatsvond, dan was dat ook niet zomaar even een ontmoeting. Dat was een hele uitwisseling van beleefdheden. Dat was een hele traditie die werd uitgevoerd met plichtplegingen, geschenken uitwisselen, met als bekroning dat de tenten opgeslagen werden en dat de afgevaardigden van de stad samen met de koning een feestelijke maaltijd gingen houden. En pas als alle verplichtingen afgerond waren, dan werd de tenten weer opgebroken en dan ging de koning met zijn gevolg, met zijn lijfwacht en helen hebben en houden samen met de afgevaardigden de stad binnen. En dat was een feestelijke binnenkomst. We kunnen ons dat wel voorstellen met vlaggen, hosanna geroep en bazuingeschal en feest en geweldige blijdschap onder de bevolking. En zo kwam de koning de stad binnen. Nou, en dit is eigenlijk precies het beeld wat geschetst wordt van de opname van de gemeente en de wederkomst van de Heer Jezus. En zoals die afvaardiging, dan zou je kunnen zeggen, de gemeente die gaat de koning tegemoet en die houdt maaltijd met de koning. En de koning is onze Heer Jezus. En de vereniging met hem wordt gevierd. En dan staat er in de lucht. En als die maaltijd, dat feestmaal voorbij is, dan gaat de gemeente samen met de Heer Jezus, samen met de koning, naar de aarde. Ja, feitelijk vervolgt de koning zijn komst, zijn weg naar de aarde. En waar doet ons dat feestmaal aan denken? Nou, dat lezen we in Openbaringen. Onder andere Openbaringen. Hoofdstuk 19. En er staat: en ik hoorde zoiets als een geluid van een grote menigte en als een gedruis van vele wateren en een geluid als van zware donderslagen. Halleluja, want de Heere, de Almachtige God, is koning geworden. Laten we blij zijn en ons verheugen en hem de heerlijkheid geven. Want de bruiloft van het Lam is gekomen en zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. En het is haar gegeven zich met smetteloos en blinkend fijn linnen te kleden, want dit fijne linnen zijn de gerechtigheden van de heiligen.
En hij zei tegen mij, schrijf, zalig zijn zij die geroepen zijn tot het avondmaal van het bruiloft van het lam. En hij zei tegen mij, dit zijn de waarachtige woorden van God. En dan gaat het verder. Dus hier zien we ook de combinatie van de koning. Die is koning geworden. Koning die keert terug. En dan laten we blij zijn en ons verheugen. Want de bruiloft van het lam is gereed gemaakt en staat bij. En zijn vrouw heeft zich gereed gemaakt. En dan zien we dat daar een vereniging plaatsvindt. En zo wordt eigenlijk in de Bijbel ook bevestigd. Die bruiloft van het lam die vindt plaats tijdens die vereniging van de Heer met zijn gemeente. En wat is dat ook mooi. Want die gemeente is op dat moment verheerlijkt. We zijn in een ogenblik van tijd veranderd, zoals de Bijbel zegt. Een ogenblik van tijd. Is dat er ook in een ondeelbaar ogenblik. 1 Korinthe 15 vers 51. En we zijn dus verheerlijkt en we zijn gelijk aan de Heere Jezus geworden. We zijn gelijk aan Hem. Eén ding zullen we weten, zegt Paulus, dat wij Hem gelijk zullen zijn en van aangezicht tot aangezicht zullen kennen. Nu hebben we gezien dat de opname van de gemeente en de wederkomst bij elkaar horen en ook bij elkaar genoemd worden. De vraag van hoe komt de Heer Jezus terug, hebben we ook beantwoord vanuit de Bijbel. Maar een andere vraag die voor de hand ligt, die ook vaak gesteld wordt, is wanneer zou de Heer Jezus nu terugkomen? Kunnen we daar iets over zeggen? En we gaan ons nu op wat gladde ijs begeven. Hè, want niemand die kan zomaar even voorspellen wanneer de Heer Jezus terugkomt. Hij zegt ook, ik kom als een dief in de nacht. En niemand weet de dag nog het uur. We kennen ook de gelijkenis van de vijf dwaze maagden en de vijf wijze maagden. Die wachten op de komst van de bruidegom. En de komst bleef uit. En de nacht was al ver gevorderd. En ze waakten niet meer. Sommigen waakten niet meer. Of eigenlijk allemaal waakten ze niet meer. Alleen de helft had wel olie voor de lamp. En toen de bruidegom kwam, was het eigenlijk een verrassing. En degenen die klaar waren, konden mee met de bruidegom. Dus de vraag, wanneer zal de Heer Jezus nou terugkomen? Zegt de Bijbel daar nou helemaal niks van? Of geeft de Bijbel niet een richting? Het is eigenlijk een geheim, een geheimenis. De Vader weet de plaats en de tijd, wanneer. En eigenlijk was het ook al iets waar de eerste gemeente mee worstelde. Dat lezen we ook in 2 Petrus 3 vers 8, daar was ook al aan de orde van waar blijft de Heer Jezus, waar blijft zijn komst? 2 Petrus 3 vers 8, nou daar lezen we. Maar laat vooral dit u niet ontgaan, geliefden, dat één dag bij de Heere is als 1000 jaar... En 1000 jaar als 1 dag. Dat komt ergens uit de psalmen. De Heere vertraagt de belofte niet zoals sommigen dat als traagheid beschouwen. Maar hij heeft geduld met ons en wil niet dat enige verloren gaan. Maar dat allen tot bekering komen. Maar de dag van de Heere zal komen als een dief in de nacht. Dan zullen de hemelen met gedruis voorbij gaan. En de elementen brandend vergaan. En de aarde en de werken daarop zullen verbranden. Nou,
Waar Petrus hierover spreekt, dat is de verwachting van de komst van de Heer Jezus. Sommigen die geloven ook dat hier de verwachting van de komst van de Heer Jezus tot vernietiging van Jeruzalem en de tempel. En daar is best wel wat voor te zeggen. Maar aan de andere kant is dit ook een gedeelte wat te gebruiken is voor de vraag, wat bedoelt Petrus nou, één dag is als 1000 jaar. Die 1000 jaar, die wordt in de psalmen vergeleken met 1 dag en andersom. En 1000 jaar komen we ook tegen in Openbaringen 12 of 20, waarin 1000 jaar geregeerd wordt met de Heer Jezus in zijn rijk. En we kunnen dus hieruit concluderen dat niet altijd een dag als een dag genoemd wordt in de Bijbel, dat het ook een dag bedoeld wordt. Maar ook niet altijd als 1000 jaar bedoeld wordt, dat er 1000 jaar bedoeld wordt. Dan moeten we echt naar de context kijken van wat hier bedoeld. Maar we kennen ook de uitdrukking in de Bijbel, de dag des Heren. En de dag des Heren, hè, Petrus gebruikt het ook in vers 10, de dag van de Heren zal komen als een dief in de nacht. Die dag, in vers 10, die kan ook 1000 jaar duren. Daar moeten we ook rekening mee houden. Zoals Petrus in 2 versen daarvoor zegt, die dag kan bij de Heren 1000 jaar zijn. De dag des Heren. De nacht is ver gevorderd. Nou, dat wil niet zeggen dat het gaat om letterlijk 1 nacht. Maar de nacht zou je kunnen zien als de eeuw waar wij ons in bevinden. De boze eeuw, zoals Paulus het noemt. De eeuw waarin de overste de duisternis regeert. En die nacht, die is ver gevorderd. Broeders en zusters, wij zitten in die nacht, wachten op de bruidegom, maar die nacht is ver gevorderd. En die nacht die duurt nu al zo'n 2000 jaar. En wat we hier dus kunnen zien is dat Paulus, hij zegt daar in feite tegen de gemeente, let op, de Heer die talmt niet met de belofte, die wacht niet zomaar, maar Gods tijdsrekening is anders soms als onze tijdsrekening. En we moeten ons ook niet op het verkeerde been laten zetten. Nou, dan, als we dan lezen van 1 dag is als 1000 jaar, dan kunnen we ook kijken, wat zegt de Bijbel nou in een bepaalde tijdsrekening over dagen? En dan komen we op iets bijzonders. Namelijk in Hosea 6, daar staat, even kijken, Hosea 6 vers 1 tot en met 3, daar staat, kom laten wij terugkeren naar de Heere, want Hij heeft verscheurd, maar Hij zal ons genezen. Dit wordt geprofeteerd over Israël. Hij heeft geslagen, maar Hij zal ons verbinden. Na 2 dagen zal Hij ons levend maken. Op de 3e dag zal Hij ons doen opstaan. Dan zullen wij voor zijn aangezicht leven. Dan zullen wij kennen. We zullen ernaar jagen de Heere te kennen. Zijn verschijning staat vast als de dageraad. En dan heb je weer dat beeld van de nacht en de dageraad. Ja, Hij komt naar ons toe als de regen, de late regen die het land nat maakt. Nou, hier kun je zeggen, ja, na 2 dagen zal de Heer ons verbinden. Hij zal ons levend maken. Dus met andere woorden, we waren dood. Hij heeft ons geslagen, maar Hij zal ons verbinden. En Hij zal ons levend maken na 2 dagen, ja. Als die 2 dagen daar niet bij staan, zou je nog kunnen zeggen van,
Oké. Je hebt al gesproken over de gemeente, over de heiligen die redding, die leven zullen ontvangen, die zullen opstaan met hem, met Christus. Maar hier staat na 2 dagen. En wij komen ook in het Nieuwe Testament een bijzonderheid van de 2 dagen tegen. Dan staat er in het verhaal van de Samaritaanse vrouw. We kennen het allemaal, dat verhaal. Dat de Heer Jezus, die was uit Galilea naar Jeruzalem gegaan om het feest te vieren. En hij had daar ook tekenen en wonderen gedaan. En dan op een gegeven moment is het tijd om terug te gaan. En de Joden hadden een eigen route naar Galilea. En ja, volgens mij was dat de route langs de Jordaan. En ging men niet gauw door Samaria. Samaria, daar leefden eigenlijk ja, een soort surrogaat-Joden in de ogen van de Joden gezien. De Samaritanen hadden zich vermengd met andere godsdiensten. En de Joden die keken neer op de Samaritanen. Maar de Heer Jezus en zijn discipelen die trekken door Samaria. Eigenlijk een, ja, in de ogen van de Joden een heidens gebied. En dan lezen we in Johannes 4. Dat zoeken we even op. Die geschiedenis. En dan, nou ja, ik zal even vertellen wat er gebeurt. De meesten van ons die weten het wel. De Heer Jezus die komt op het heetst van de dag, komen ze aan bij een put. En dan zegt de Heer Jezus, laten we hier even stoppen. En laten we hier even wachten. En ze kwamen bij Sychar, staat hier in vers 4. Een stad in Samaria. Dicht bij het stuk grond dat Jacob zijn zoon Jozef gegeven had. En daar was de bron van Jacob. Jezus nu ging vermoeid van de reis bij de bron zitten en het was ongeveer het 6e uur. Nou, dan komt er een vrouw uit Samaria, waarschijnlijk uit die stad, om water te putten. En Jezus die zegt tegen haar, geef mij te drinken. Nou, en de Heer Jezus die vertelt daar het evangelie. Maar wat dus bijzonder is, waar de discipelen ook van opkijken, is dat de Heer Jezus de moeite neemt om een Samaritaanse vrouw, ook nog een vrouw wat eigenlijk niet de gewoonte was, aan te spreken, het evangelie te verkondigen en met haar over het levende water te spreken en haar het levende water aan te bieden. En dan ook nog over de vrouw te profiteren en een woord van wijsheid. Dat hij vertelt wie haar man is geweest. 5 mannen hebt u gehad en die u nu hebt is uw man niet. En de vrouw die erkent de Heer Jezus daar als een profeet. En dan komt ze eigenlijk tot geloof. En dan met die te gevolgen dat de hele stad ervan te horen krijgt en de hele stad tot geloof komt. Dus de Heer Jezus spreekt tot die Samaritaanse, zware heidenvrouw. En wat gebeurt er? Er komt opwekking en er ontstaat een gemeente in die stad, een gemeente van volgelingen van de Messias van de Heer Jezus. Want de vrouw die komt tot erkenning, die zegt, ik weet dat de Messias komt. Wanneer die gekomen zal zijn, zal hij ons alles verkondigen. En dan zegt de Heer Jezus, ik ben het die met u spreekt. Nou, en dan de mensen van de stad, die komen bij hem en die komen allemaal tot geloof. En velen van de Samaritanen uit die stad geloofden in hem om het woord van de vrouw die getuigde. Hij heeft alles tegen mij gezegd wat ik gedaan heb. En dan komt het eigenlijk, een bijzondere. Toen de Samaritanen bij hem gekomen waren, vroegen zij hem bij hen te blijven. En hij bleef daar 2 dagen. Nou, op zich
is dat niet zo bijzonder. Maar er staat wel weer 2 dagen. En er kwamen nog meer, veel meer tot geloof vanwege zijn woord. En ze herkennen hem als de zaligmaker van de wereld. En dan staat er in vers 43 weer. En na die 2 dagen vertrok hij vandaar en ging naar Galilea. Dus Johannes die brengt echt de nadruk ook op die 2 dagen. En wat de Heer Jezus dan in Galilea doet, dat is ook heel bijzonder. Dan in Galilea ontvangen de Joden hem. En zij ontvangen hem omdat zij alles gezien hadden wat hij in Jeruzalem gedaan had op een feest. Want ook zij zelf waren op een feest geweest. En dan staat er, en Jezus kwam opnieuw te Kana in Galilea, onder de Joden, waar hij van water wijn gemaakt had. En er was een zekere koninklijke hoveling, wiens zoon ziek lag in Capernaum. Nou, dan kennen we het verhaal, dat de man, de hoveling, die komt voor zijn zoon die ziek is. En we kunnen ervan uitgaan dat die hoveling, dat was een Jood van aanzien, een Jood van aanzien, die zijn zoon was ziek en die zegt in feite tegen de Heer Jezus, geneest alstublieft mijn zoon. En dan zegt de Heer Jezus, ga heen, uw zoon leeft. En de man geloofde het woord, die man die gelooft dus, hij geloofde het woord dat de Heer Jezus tot hem zei en hij ging heen. En terwijl hij afdaalde, kwamen zijn dienaren hem tegemoet te berichten, uw kind leeft. Ja, dus er wordt ook echt aangegeven van, hij leeft weer. Nou, vergelijk het even met Hosea 6. Het staat, na 2 dagen zullen wij leven. En hier zien we, na 2 dagen komt de Heer Jezus terug uit het heidense gebied onder de Joden. En dan wordt de zoon van een Joodse hoveling, die wordt genezen of hij leeft. En die zoon van die hoveling, die zou je eigenlijk kunnen zien als het nageslacht van die Joodse man. Het nageslacht van de Joden. En dan staat er zo bijzonder als sluitstuk. En dit deed Jezus als nieuw teken, het tweede teken, toen hij uit Juda in Galilea gekomen was. Nou, als we nou even nadenken, de Heer Jezus die gaat naar de Joden in Jeruzalem. Hij doet daar vele tekenen en wonderen. Dan, de Joden in Jeruzalem geloven hem niet. Hij gaat naar de heidenen, daar verblijft hij 2 dagen. En denk dan even aan 1 dag is als 1000 jaar. Hij verblijft daar 2 dagen. En er ontstaat een gemeente. Een stad die tot geloof komt, een opwekking. En dan na die 2 dagen gaat de Heer Jezus terug naar de Joden in Galilea. En daar doet hij een tweede teken. Teken van de hoveling. En een teken, dat is, gaat dieper als een wonder. Een teken, daar moeten we opletten, dat heeft profetische betekenis. En dat tweede teken, wat is dat? Dat is dat die hoveling, die zoon van die hoveling, nadat de vader gevraagd heeft, genezen wordt. Maar wat was het eerste teken? Het eerste teken wat de Heer Jezus deed in Galilea te Kana, dat was het water wat veranderde in wijn. Zoals ook Johannes heel nadrukkelijk er nog even bij zegt. Dus het eerste teken, het teken van zijn bloed, wat gevloeid heeft aan het kruis 2000 jaar geleden. Dat de Heer Jezus deed Kana. En het tweede teken, nou het was echt niet het tweede wonder van de Heer Jezus. Hij had wonderen en tekenen in Jeruzalem gedaan. Maar het tweede teken, het profetische teken, dat was dat hij het nageslacht van de Joodse hoveling genas. En dat er staat, uw kind leeft weer. En pak daar Hosea 6 even naast, dat geprofeteerd wordt over
na 2 dagen zullen wij leven. Nou, dat is op zich wel toevallig. En als we dat toeval, als het nou toeval is, dan zou je hier moeten stoppen. Maar we hebben nu al 2 gedeeltes gezien die hierop slaan. En als we verder kijken in de Bijbel, dan zien we nog een typisch voorbeeld. En dat is Johannes 11. En in Johannes 11, daar staat het verhaal van de opwekking van Lazarus. En wat gebeurt er? Lazarus wordt dodelijk ziek en die sterft. Maar dat hij op sterven lag, wordt door zijn zusters Maria en Martha een boodschap gestuurd naar de Heer Jezus, die verbleef aan de overkant van de Jordaan. Aan de overkant. En de boodschappers komen aan en die zeggen: u moet snel komen, want Lazarus ligt op sterven. U moet komen, want Maria en Martha die hadden hoop dat de Heer Jezus hem nog genezen zou. En hij staat er heel treffend. Toen hij dan gehoord had dat hij ziek was, bleef hij nog 2 dagen in de plaats waar hij was, aan de overkant van de Jordaan. Dus de Heer Jezus die wacht 2 dagen. Als we nou kijken naar Lazarus, het type van de Joodse man. Een Joodse man die dodelijk ziek is. En vergelijk dat even met Hosea. Gij hebt ons geslagen en u hebt ons hersteld. Gij hebt ons ook weer verbonden. Gij hebt ons zelf, hier staat zelfs verscheurd, geslagen. En hier zien we dat de Joodse man, doodziek, sterft, in het graf afdaalt. En de Heer Jezus, die blijft 2 dagen weg. En als hij dan terugkomt bij Maria en Martha, dan wordt hij bewogen in de geest. En dan zou je kunnen zeggen, nou, hij hield zoveel van hem, van Lazarus, dat hij, zeg maar, emotioneel werd. Dat is eigenlijk een van de weinige plekken in de Bijbel waar we lezen dat de Heer Jezus weende. Hij werd eigenlijk verbolgen in de geest. En dan denk ik, ja, het was niet alleen dat hij emotioneel was. Ik geloof dat hij moest denken aan het beeld van die Joodse man, die 2 dagen verborgen was in het graf. En als we die dag vertalen naar 1000 jaar, dan zou je spreken over 2000 jaar. En dan komt er Jezus en die roept Lazarus weer tot leven. Kijk naar de verbinding, naar de zoon van de overling. Uw zoon leeft, Hosea, we zijn weer levend gemaakt. Lazarus wordt weer levend gemaakt. Nadat de Heer Jezus 2 dagen weg geweest aan de overkant van de Jordaan. Nou, dan zeg je, dat kan haast niet toevallig zijn dat die 2 dagen per ongeluk genoemd worden. Er zijn nog veel meer voorbeelden in de Bijbel. We hebben nu de tijd niet om het allemaal te behandelen. Maar ook de gelijkenis van de barmhartige Samaritaan, die is daarop terug te voeren. 2 dagen, 1 dag is al 1000 jaar. Dus als Petrus dat aanhaalt in het licht van de wederkomst van de Heer Jezus, dan wordt het wel, laten we zeggen, niet met alle stelligheid, hè, want daar willen we bij vandaan blijven, maar dan geeft de Bijbel toch wel richting om te denken dat het 2 keer 1000 jaar zal duren voordat de Heer Jezus weer terugkomt en dat de Joodse man levend gemaakt wordt. Maar wel door de Heer Jezus. Ja, dus niet een seculier iets, maar levend gemaakt wordt door de Heer Jezus en weer tot hem zullen komen. Nou, en dat is eigenlijk onbegrijpelijk. Hè? Want als we kijken in de geschiedenis, en we kunnen altijd aan de geschiedenis verifiëren of de profetie waar is geweest. En dan zien we dat
na 2000 jaar, hè, dus vanaf 70 toen eigenlijk het volk Israël verscheurd werd, afgebroken werd, na 2000 jaar dat land, dat volk weer herleeft, maar nog niet in de geest. En daarom moeten we ook voorzichtig zijn om Israël te gaan verheerlijken. Om het land nu te gaan verheerlijken. Dat land dat is net zo zondig als alle andere landen. En er is alleen redding door de Heer Jezus. Maar het reddingswerk van de Heer Jezus, het heilsplan van de Heer Jezus, dat is nog steeds aan de gang. Dat is nog steeds niet afgerond. En dan staat er ook in Romeinen 11 vers 12, als Paulus spreekt over Israël, als dan hun val in het jaar 70 hè, voor de wereld, dus heel Israël, alle Joden die zijn, een derde zijn vermoord en de rest is als slaaf weggevoerd en het land ontvolkt. Als hun val voor de wereld rijkdom betekent, hè, want de val van de tempel, dat werd genade voor de volken. Leven uit genade, niet uit de wet. Als hun val voor de wereld rijkdom betekent en het feit dat zij achterop komen, ze komen er nog eens even rijkelijk achteraan, rijkelijk laat, rijkdom voor de heidenen, hoeveel te meer hun volheid. En dan zegt Paulus ergens anders, dat is opstanding uit de dood. Dus Paulus die hint ook al naar dat herstel van het volk in hem, in de Heer Jezus. Nou, we kunnen allerlei voorbeelden aanhalen die hierop wijzen. Maar het voert te ver om dat allemaal te behandelen. Nou, tot slot wil ik nog wijzen op het woord totdat. Wat ook een tijdsaanduiding in zich bergt. Alleen een kleine woordje totdat. Dat moeten we niet over het hoofd zien. Daar staat, hebben we ook gelezen in 1 Korinthe 15. Daar staat, hij moet koning zijn. Totdat alle vijanden onder zijn voeten zijn gelegd. Dus daar zit een tijdslimiet op. En dat woordje totdat, dat komt vele malen terug. En met name in relatie tot het volk Israël. Ik noem even Matthäus 23, als de Heer Jezus zegt, Jeruzalem, Jeruzalem, dat de profeten dood en stenigt. Hoe dikwijls heb ik uw kinderen willen vergaderen, maar gij hebt niet gewild. Zie, uw huis wordt aan u overgelaten, en die verwoesting. Want ik zeg u, gij zult van mij van nu aan niet meer zien. Denk aan die twee dagen dat de Heer Jezus weg was bij de heidenen. Gij zult mij van nu af aan niet meer zien, totdat gij zegt, gezegend hij die komt in de naam van de Heere. Nou, en die tekst, gezegend hij die komt in de naam des Heeren, dat staat voor het ontvangen van de Messias. Voor de Joden. Die wisten precies wat daarmee bedoeld werd. En Lucas 21 vers 24. En zij zullen vallen door de scherpte des zwaards en als gevangenen weggevoerd worden. Dat is precies gebeurd in het jaar 70 na Christus. Ze zullen worden vertrapt onder alle heidenen. Ze worden weggevoerd onder alle heidenen. En Jeruzalem zal door de heidenen vertrapt worden. Totdat de tijden der heidenen vervuld zijn. Denk even aan de Heer Jezus, die twee dagen bij de heidenen was. Dan gaan we verder. Romeinen 11 vers 25. Want broeders, opdat gij niet eigenwijs zoudt zijn, dat wordt tegen de gemeente gezegd, hè? Dat gij niet eigenwijs zoudt zijn, wil ik u niet onkundig laten van dit geheimenis. Het wordt een geheimenis genoemd. Een gedeeltelijke verharding is over Israël gekomen, totdat de volheid der heidenen binnengaat. Nou, zo kunnen we doorgaan met het woord totdat. Daar zit een tijdslimiet aan. De vertrapping van de stad
Er zit een tijdslimiet aan het feit dat Israël in het graf ligt. Er zit een tijdslimiet aan. En die tijdslimiet, het einde van die tijd, die wordt ook verbonden aan de komst van de Heere. En dus ook aan de opname van de gemeente. Nou, ik hoop dat ik zo iets meer heb kunnen laten zien van in welke tijd de Heer Jezus terugkomt. Ik geloof dat die tijd dichterbij komt. En de volgende keer zullen we zien dat aan de hand van de actualiteiten en Gods tijdperken, dat deze tijd zeer nabij is. En dat dan praat ik niet over van ik weet hoeveel jaar en hoeveel dagen. Maar laten we maar zeggen, op een tijdschaal van 2000 jaar zitten we heel dicht bij het eind. En dat wil ik de volgende keer met jullie doornemen door de Bijbel erbij te nemen. En ik wil jullie bemoedigen met deze woorden dat als Jezus terugkomt en hij koning wordt, dat uiteindelijk wij met hem koning zullen zijn en dat er alleen maar een betere tijd aanbreekt. Dat het een tijd van hoop is en een tijd van nieuwe verwachting. En een tijd van een grotere tegenwoordigheid van God op deze wereld. Een tijd van grote vrede. We gaan deze avond besluiten. Bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen, kijk de volgende keer weer. We hebben nog veel interessante dingen te melden. Maar voor nu gaan we afsluiten met gebed. Vader in de hemel, we danken u wel voor deze avond. We danken u voor uw woord. Heer, maar bovenal voor uw liefde voor ons als mensen. Heer, en voor uw geweldige heilsplan dat u volvoert. Heer, totdat alles onder uw gezag is gebracht. Heer, en we danken u, Heer, dat u de almachtige God bent. Heer, dat we niet hoeven te vrezen. Want u zegt, zoals u dan voor ons bent, wie zal dan tegen ons zijn? Heer, en daarom willen wij een zegen uitspreken. Heer, dat uw rust, uw vrede, uw liefde met ons meegaat. En we zegenen elkaar daarmee in Jezus' naam. Amen. Ik zou zeggen, tot de volgende keer.